Goedemorgen allemaal, ik ben dus Marc Antonioli, marketingmanager van Walibi Holland. En sta ik inmiddels een beetje. Ik ga jullie meenemen naar het jaar 2010-2011. Want toen werd beslist dat er een rebranding moest plaatsvinden voor het merk Walibi. Waarom een rebranding voor het merk Walibi? Uit onderzoek bleek dat er wat problemen waren binnen de thematiek van het park. En we hadden identiteitsproblemen met de characters van het park. En dat zag je terug in de bezoekersaantallen. Dat de wensen en behoeften van de doelgroep kwamen niet overeen met wat wij bedachten. En dat vandaar dus een rebranding. De rebranding werd gestart in 2010 en dat gebeurde in alle parken. Dus we hebben meerdere parken, ook in België en in Frankrijk. We kregen een nieuw logo, we kregen nieuwe characters. Ons doel was om een 365 dagen relatie met onze tweens op te gaan stellen. Nou, hoe hebben we dat gedaan? We hebben een marketingplan opgesteld met als belangrijkste doel: hoe maken we fans van onze tweens? Het idee was om twee bands te creëren en dat werden de WAP en de Skunks. Deze twee bands hadden als doel om te battelen en de payoff was dan ook join the band. Nou, hoe doe je zoiets? Eerst moesten er nieuwe characters gecreëerd worden. Die waren stoerder dan de characters voorheen. Deze characters vormden twee bands die dus met elkaar gingen battelen. En niet alleen met elkaar, maar gezamenlijk met de fans van de bands. En die fans, dat zijn dan de tweens, de kinderen van 8 tot 12 jaar. Maar goed, naamsbekendheid, naamsbekendheid is iets wat nog gecreëerd moet worden. Vandaar dat wij een samenwerkingspartner hebben gevonden in Nickelodeon. Nickelodeon is een kinder-tv-station, een van de grootste van Nederland. Wij hebben daar tv-spots uitgezonden, maar daarnaast hebben wij ook content verzorgd die we in program hebben kunnen uitzenden. En alles werd doorvertaald online. Dat betekende dat we op deze manier onze doelgroep, de tweens, van A tot Z konden bereiken en beraken. Door middel van het pushen van de bands, maar ook het pushen van de characters en het pushen van het merk Walibi. Om ook de ouders erbij te betrekken hebben we naast de spots op Nickelodeon ook de spots uitgezonden op RTL en SBS. Zo konden ze van twee kanten bereiken en beraken. Kwamen de mensen met de kinderen dan uiteindelijk in het park, dan zagen ze een volledig nieuwe thematisering met alle nieuwe characters die je overal tegenkwam. Muziek door het hele park van de WAP en de Skunks. En daarnaast hebben we in de winkels alle retail spullen voorzien van de characters en noem maar op. CD's van de WAP en de Skunks waren uiteraard ook bereikbaar en verkoopbaar, want dat is voor ons het allerbelangrijkste. Gingen de kinderen weer naar huis, en dat gebeurde natuurlijk na afloop, nadat ze ook de bands hadden bezocht die optreden in het park, waarmee ze ook leuke dingen hadden kunnen doen, zingen, dansen en handtekeningen krijgen. Kwamen ze thuis, dan waren ze nog niet van Walibi af, want wij hebben de wereld van Walibi gecreëerd. Dat is een website die 365 dagen per jaar actief is en daar kun je spelletjes op spelen. Wat zijn de resultaten na de rebranding in 2011? De doelgroep tweens is met 10% gestegen. De families met jonge kinderen heeft een groei meegemaakt van 2%. En de naamsbekendheid onder de tweens die in het park zijn geweest is 94% kent de WAP en de Skunks. Dat is een enorm goed resultaat, vinden we zelf althans. Er is één keerzijde en dat is namelijk de jongere doelgroep. En dat zijn de kinderen die wat ouder zijn, die veel meer voor de rides komen. En die hebben we laten liggen omdat de communicatie volledig op de kinderen was gericht. Dat hebben we dus anders aangepakt in 2012. We hebben de pre-branding wel doorgezet, alleen we hebben er een nieuwe lijn bijgezet. En dat zijn de jongeren. Wat we hebben gedaan? We hebben met RTL 5 een speciale deal gesloten. Dat is een jongerenstation. En daar hebben we een ident voor laten maken die zich gespecialiseerde op de rides in het park. En tevens hebben we een Thrill Battle app ontwikkeld. Dat is een app die je kan spelen in het park met je vrienden in de rides. Daar kun je punten mee scoren. En wat we hebben gezien, de resultaten tot nu toe zijn veelbelovend. Wij scoren nu in beide doelgroepen weer heel goed. We halen allebei de doelgroepen weer naar het park. En dat is voor ons belangrijk gegeven. Ga ik meteen door naar onze conclusies. Conclusie is, de rebranding heeft gewerkt. We gaan die doorzetten in 2013. Ook het jongerenbeleid gaan we doorvoeren en zullen we verder uitbouwen in 2013. Met creatieve activiteiten zoals die Trail Battle app. En wat ik jullie wil meegeven is, zoek de juiste partners bij je verschillende doelgroepen. Segmenteer in je doelgroepen die je hebt. En kijk vooral ook wat je doelgroep van jou verlangt, want dat is heel belangrijk. Wat ik jullie verder nog wil meegeven is dat ik aan het eind van de dag een tasje klaarzet voor iedereen met wat cadeautjes erin en visitekaartjes. Niet alleen voor mij, maar ook voor mijn collega's.
En ik wil graag dat jullie, als jullie straks in het park zijn geweest en indrukken hebben opgemaakt, dat jullie nog eens een keertje nadenken over wat wij gezamenlijk zouden kunnen doen met elkaar om jullie doelstellingen te bereiken en te beraken. Dankjewel. Dankjewel, Mark.